Wat mooi om hier allemaal bijeen te zijn. Ik zal me even voorstellen, mijn naam is Henk Zental, schilder, tekenaar en ik geef sinds 2006 fijnschildercursus in het idyllische Heemskerk, gelegen aan de Noord-Hollandse kust, van maandag tot met vrijdag op verschillende dagdelen. Vandaag, zaterdag 29 november, is een bijzondere dag voor alle aanwezigen. Speciaal voor Cor en Jacqueline als de exposanten. Familie, vrienden, kennissen, iedereen heeft uitgekeken naar dit moment, de opening van deze duo-expositie. In deze expositie ontmoeten we twee stijlopvattingen. Die van Cor als fijnschilder, maar ook van Jacqueline Schmetz, die met haar zeer kleurrijke, vlot geschilderde verbeeldingen in acrylverf een prima aanvulling is op de olieverfschilderijen van Cor. Prachtig hoe twee zo totaal verschillende manieren van schilderen als het gaat om verbeelding elkaar kunnen versterken. De nadruk van mijn openingswoordje zal wat meer liggen op de band die ik met Cor als exposant en zijn relatie tot mijn atelier. Toen hij me vroeg of ik zijn expositie wilde openen, verheugde mij dit zeer. Ten slotte zijn we inmiddels als schilders bekender voor elkaar. Dus laten we dan ook maar snel van start gaan. Een schilderavontuur van Cor, wat begon in Heemskerk, vanuit het Noord-Hollandse Heilo, kwam hij vele seizoenen naar mijn atelier om de techniek van deze specifieke discipline in de schilderkunst zich eigen te maken. En nu komt hij zelfs vanuit zijn huidige woonplaats Ede, iedere vrijdagochtend met de trein richting Heemskerk, wat voor hem, zoals hij zegt, een uitje is om naar uit te kijken. Nou, dat is heel bijzonder. De start begonnen aan zijn eerste werkstuk, wat ook op deze expositie getoond wordt, maar dat is in dit geval, zeg maar, niet aan de muur, maar ik heb het hier wel voor wie het straks nog even wil inkijken. Het is zijn eerste werkstukje. En het werd mij meteen duidelijk dat hij het in zich heeft. Een getraind oog ziet dit meteen. Er gingen een aantal lesseizoenen voorbij voordat het werk als een eindwerkstuk gepresenteerd werd. En dan heb ik dus over dat schilderij. En de sleutelwoorden die zo bij deze fijnschildertechniek passen, namelijk geduld, nauwkeurigheid en concentratie, werden door hem goed gevolgd. Het zijn juist die begrippen die men voortdurend zal ervaren als je eenmaal begint met deze vorm van schilderen. Dit eerste schilderij is een prachtig werkstuk geworden, geheel opgebouwd volgens de traditionele manier van het fijnschilderen. Via een onderschildering met mengsels van titaanwit en verschillende ombers en alle nuances die verder nodig zijn om plasticiteit ofwel ruimtelijkheid weer te geven. Om daarna met transparante olieverf glaceren te zorgen voor een intense kleurkracht als afronding. In deze manier van schilderen gaat het vaak om een zo nauwkeurig mogelijke weergave van de gekozen objecten voor het vastleggen van een bepaalde werkelijkheid. Die illusie bereikt men met een zo exact mogelijke weergave van alle details, met inachtneming van alle beeldelementen die nodig zijn voor een goed schilderij. En dan hebben we het over structuur, textuur, compositie, licht-donkerverhoudingen en kleurgebruik. Vooral de texturen, die in schildertaal bekend staat als de stofuitdrukking, is van groot belang. Dit is de kundigheid waarmee een schilder met verf de verschillende objecten in de voorstelling weet weer te geven. Bijvoorbeeld stof van kleding, metaal met glimlichtjes of van de vruchten die hier nu zo mooi geëxposeerd zijn. En dit is een schilderproces die gaat laag over laag over laag, totdat de schilder voor zijn gevoel bereikt heeft wat hem in het onderwerp en ook wat het onderwerp vroeg. Daar werkt hij naartoe. Zij het dat een goed schilder er ook voor zorgt dat deze illusie, wat een schilderij feitelijk is, naar zijn eigen hand weet te zetten. En dat kan Cor. En als er in het geheel geen aanwijsbare penseelstreek te zien is, ben je al erg goed bezig. Nou, zoals jullie misschien toch al nu gekeken hebben, zijn het vrij gladde schilderijen waar die penseelstreek van totaal ontbreekt. Mocht u straks meer over deze techniek willen weten, dan zal Cor of ik u zeker van dienst willen zijn. En alles heeft een eerste keer. Voor het eerst exposeren, en dat doet Cor hier, is het heel spannend, en dat herinner ik mij ook vanuit mijn eigen ervaring. En als je beeldend bezig bent, is het juist de kunst om jouw verbeelding een plaats te geven. Het is je openstellen. En anderen gaan hier dan een mening over vormen. Er komen vervolgens verschillende vragen bovendrijven, zoals: wat zou men ervan vinden?
is wat ik maak wel voldoende om het aan de wereld te tonen? Dat klinkt dan misschien wel erg pathetisch, maar toch. Want schilderen of je uiten in die richting gaat natuurlijk niet alleen over het mooie plaatje. De inhoud van het werk speelt een belangrijke rol. De grote vraag is bij een eerste keer, hoe wordt mijn werk ontvangen en beoordeeld? En dit gaat Cor straks graag met jullie alle delen. Ambitie als bijdrage voor het succes is bij hem zeker aanwezig. En ik denk dat als je voor deze techniek kiest, er ook een grote mate van ambitie aanwezig moet zijn. Hij heeft nog een mooie tijd voor zich in zijn eigen ruime atelier. Waar, zo vernam ik, misschien wel de schilderezel van meesterschilder Jan Eversen kan komen te staan. Eversen, ook afkomstig uit Ede en tevens fijnschilder, leefde van 1906 tot 1995 en stond bekend als een uiterst bekwaam en zeer kundig vakman, die in Engeland bij de adel in hoog aanzien stond. Vanuit het prachtige boek Het Licht Meester, auteur Wim Rijkenboer, wil ik graag enige citaten van zijn werk geven als het om stofuitdrukking gaat, wat jullie dus allemaal hier zien, ook bij het werk van Cor. En dan hebben we het over bijvoorbeeld de schilderijen van Eversen. Zijn geschilderde kersen roepen eetlust op. Je zou er zo in willen bijten. Van een kleed zie je de vezeltjes en kun je de knopen tellen. Voor een glans deins je voorzichtig terug uit angst om het zo om het rond te stoten, zodat het breekt. Een tinnen kan lijkt niet van verf, maar is tin. En zijn geschilderde broden ruiken bekans naar de bakkerij. Als ambitie deze richting uitgaat en je wordt omschreven als de meester van het licht, want daar gaat het in schilderen om, dan ben je een hele grote. Dus die ambitie, Cor, die mag je nog in gaan vullen. Als autodidact schilder heeft hij zichzelf een doel gesteld en is geen onbekende met het tekenen en schilderen. Zeg maar vanaf zijn jeugd aanwezig als talent. Daar gaat het hier om. Zijn droom is hij nu aan het verwezenlijken. Na zijn recentelijke pensionering, fulltime schilder en tekenaar. Hoe mooi kan het zijn? Toch, Cor? Ja. Okay. Samenwerking met de gallery is een belangrijke factor in het geheel. Als je gevraagd wordt, is dit al een hele eer. En ik denk dat het ook een hele eer is om hier te mogen exposeren. Het is een fantastische omgeving en een fantastische locatie. Vervolgens ga je het avontuur aan en nu, Cor, is het zover. Je hebt keihard gewerkt om dit voor elkaar te krijgen, afgelopen maanden, iedere dag in jouw atelier, om jouw verbeelding in verf te vangen. Op goed geprepareerde dragers met vooral veel geduld en liefde voor de fijnschilderkunst. En dit heeft zich fantastisch vertaald in hetgeen jij ons nu toont. Mooie, kwalitatief prachtige schilderijen zijn het gevolg. Hier te zien en te koop op deze bijzondere locatie. Felicitaties, Cor, ontvang je van alle huidige deelnemers van de vrijdagochtendgroep en de andere dagdelen die ik ook allemaal ingeseind heb dat jij hier nu bezig bent, dus vandaar. En in het bijzonder van mij als jouw leermeester op het pad van de fijne schilderkunst. En wij wensen jou ongelooflijk veel succes toe. En de rode stippen, nou, daar ontbreekt het al niet aan. Dus wat dat betreft, je gaat goed. Bij deze opening dan ook heel graag de expositie. En wens jou en Jacqueline succes met de voortzetting van jullie schilderwerkzaamheden. En iedereen, zoals jullie hier bij elkaar zijn, veel kijkplezier. En ja, ik wil jullie ook bedanken, ook namens de directie, voor jullie komst naar het Armenhof. Geniet van een drankje en een hapje, maar vooral van wat jullie hier te zien krijgen. Dank u wel. Ik wil graag voor een persoonlijk cadeautje. Hier, jongen. Oké, Cor, ik wil je graag een heel persoonlijk cadeautje aanbieden. Maar goed kijken wat er dan zeg maar zo in zit. Het heeft in ieder geval te maken ook met schilderkunst. En vooral deze hele grootte van onze aarde, die dus op dit moment ook weer iets moois krijgt in het museum. Maar goed, dat weten we welke richting uitgaat. Ik hoop niet dat je het zeg maar gaat nuttig voor je werk, want dan, oei, dan val je om. Cor, geniet ervan. En ik hoop dat het met de verpakking een hele leuke bestemming krijgt. Bedankt, jongen. Oké. Okay.